Oh, ik zeg in. Daar, toch? Ja, hartstikke. Hoi, ik ben Laura en dit is Klik mij de Natuur. Een naaiprogramma over uw Frieske natuur. En de meesten die daar mijn leefde onwerkje. In deze serie ga ik mijn vrijwilligers op pad die haar inzetten voor de natuur. Want zonder vrijwilligers, geen gegevens, geen tellingen, geen bescherming. In elke aflevering haak ik nog een opdracht. Ik moet een bijzondere natuurfoto maken. En die foto's binnen uiteindelijk te bewonderen in Natuurmuseum Friesland. Is deze scherp of krijg net? Ja, dit was scherp. Deze keer is het de beurt aan Dick Huytema. Hij zet hem in als vrijwilliger voor Landschapsbeheer Friesland. Goedemorgen, Dick. Hey, goedemorgen. Hi. Laura. Hi. Wat een prachtig plak en wat fijn dat ik je wezen mij. Ja, dit is een hartstikke mooie plak. En we zijn hier bij het Witte Mar, een fan in de bosken van Beestersweg. Ja, het Wietemar. Ja, het is ook de ijsbaan van Beestersweg. Ja? Je kan om de hele pool heen rennen. En wat hier ook zo mooi is dat hier een protte vogels, maar ook amfibieën voorkomen. Ja. Die amfibieën, want ja, Dick, ik moet eerlijk zeggen, ik vind het net de meest charmante beesten. Nee, dat kan ik me niet denken. Ze zijn net zo aaibaar. Hè? Nee. Want ik is een ziekje en hopelijk vinden we ze. Ik hoop dat we wat vinden. Ik heb namelijk nog een opdracht, ik moet er ook nog een foto van maken. Nou, we zullen bezieken om een foto mee te krijgen. Amfibieën hebben een glade of korrelige hoed en geen skobben, liek als reptielen. Ze leven zowel op het land als in het water, maar binnen in de peertijd altijd afhankelijk van water. Ze lissen der haren aaien, die het uitgroeien tot lietse larven of dikkopkes. Dit is een mooi sletje. Je moet dus... Je zouden ze zitten kennen. Net altijd makkelijk te zien natuurlijk. Nee, want ze zijn green. Ze zijn green en ze zijn net zo heel groot. Oh, ik zeg in. Daar. Toch? Ja. Ja, hartstikke. Ja, dat is een green kikkerke en dat is een jongen. Zo Ja, is heel liet. Ja. Er is in de natuur zandsoorten te zien en ik hoop dat Sita me het daar wel toe leren kan. Sita, ik hier toch toen ik hier aan begon, dat ik mijn dikke telelensje maar daar terug het bos erin en zo. Maar dat valt nou wel een beetje, nou ja, het valt net oud, want daar heb ik nog mijn telefoon te doen. Ja. En daar is me eigenlijk op dat idee gebracht. Ja, ik vind dat het, ik als fotograaf zou het eigenlijk met de camera doen, wollen of matten. Ik ga natuurlijk dan volle meer grip op de situatie en invloed erop. Maar in dit kader, om die de ding te leren, om te leren zien wat het licht doet, onderwijswezen. Dat ken ik heel goed met een mobiel. Ja. En iedereen had een mobiel. Ja. En als je onderwijs bent, als ik daarin ben bijvoorbeeld en ik ben net erin om te fotograferen, ja, dan vind ik het met een mobiel foto's maken heel erg leuk. Ja. En daarbij kan ik daar heel goed mee te foten, overal. Want iedereen die gewoon een simpele telefoon heeft, leert daar toch wel zien en Ja, de natuur zeker. te begrijpen. Ja, zeker. Ja, En, ik vond het sowieso wel een goed idee, want als ik nog de techniek van een spiegelreflexcamera leren met. Ja, dat doet nou gelukkig net. Nee, precies. Dus het gaat nou echt meer om, wat show je om je heen en wat is mooi om vast te lezen. En zorg ze wat langer dan alleen maar, flits, klaar. Ja. Nou, ik moet eigenlijk dichterbij voor uw foto. Ja, die zit er, sorry ik zei het, die zit wel eens op een beemstam. Ja, Maar daar is zit echt er zo. in. Ja, dat is hier goed pensioen, Laura. Ik ga er één bij lezen, ja? Ja, doe maar. Hij is al vet. Oh, hij is al vet. En Dick, jou binnen vrijwilliger? Ja, met Landschapsbeheer Friesland. Landschapsbeheer Friesland. Nou, ik heb altijd al een interesse in de natuur. Ja. Aaisiekjen, ja, tiets en vogels zien en in de natuur omstruinen. En Sinelien koek uit werk, wat jij met pensioen. En toen ik al eerder tocht van ik moet in de natuur als vrijwilliger aan het werk, want dat is mooi werk. Ja. Ik vind, als je in de natuur bezig bent, dan heb je dus een combinatie van, het is mijn hobby, ik vind het leuk, ik vind het mooi. Ja? En tegelijk ben je lekker bezig, dus je hoeft bij wijze van spreken net naar de sportschool of naar de trambaan, want het is wel zweten op bij het werk. Dus dat vind ik een hele mooie combinatie. Ja. Nou, ik zal even iets beter om je heen zetten. Zo schrokken van. Kraken er wat? Weet ik net. Oké, ik ben er weer. Ja, Zoals we je beste week net lopen. Oké. Mooi stil, Jere. Ja, eigenlijk is dat wel heel belangrijk. Ja, superbelangrijk. Heel dal als het voelt
of iets dergelijks spotten was, überhaupt spotten en dan vers lezen, dan is het belangrijk dat je net wat te volle lawaai maakt. Ja. Maar soms dan kun je misschien gewoon te wandelen in het bos. En dan kijk ik met die vrijwilligers op paadhazen. En dan om met mij hun te kletsen en te praten hoor. Wat ze doen en waarom ze natuur zo interessant vinden, maar dan ben ik dus eigenlijk stilwezen. Nou ja, ik denk het van, als dat er niet komen was. Nee, maar had je echt een beetje genieten willen van alles en je willen goed zien en luisteren. Ja, dan is het wel belangrijk om een beetje te temperen. Oh, hier zit, Laura, hier zit ik nog in. Daar, zo zo, helemaal beneden daar. Zo op dat... Oh ja. Oh, die is heel grut. Ja, die is een beetje grutter, ja. Eigenlijk zit hij gewoon niks te doen. Hij zit eigenlijk gewoon niks te doen. Dit is een groene kikker, maar die is net volwassen. Net volwassen, mag ik zeggen. Ja? En die neemt dus neemt nog geen deel in de voortplanting. Dat is een beestje die dus waarschijnlijk van voor hier is. Maar die loopt wel in het wetter en die zit lekker wat in het centje. Want de groene kikker is een van de soorten die nog wel eens wat in de zinnen zitten wil. Als ze dan te warm worden, dan springt er in het wetter. Want zo'n amfibie kan zijn eigen temperatuur net regelen. Hè? Ze zijn koudbloedig. Dus daar heeft ze de zinnen voor nodig. Juist. Hij zit zo stil. Ja, hij zit heel stil. Ja. Eigenlijk is dit fantastisch voor mijn foto, alleen dan ga je een beetje vivut. En misschien dat ik nog heel even naar de andere kant erin, om van de voorkant op de foto te zien. Ja, zeker. Dat kan best. En dit is dus maar jouw gebied? Ja, omdat ik ben in Drachten en hier in de omkring ben je best zwijg heel dichtbij en je wiegt een achter dwaan. Ja. Wat zijn dan dingen die je doggen? Hoe zit een die vrijwilliger eruit? Wij werken op toontjes, op dit stuit 4 man. Ja? En dan werk je op de heideveldjes die hier in het bos lezen. En daar halen we de jonge bjemkes uit. Ja. Want een heide groeit van nature eigenlijk altijd dicht. Hè, de ene keer wat langzamer dan de andere keer. En als er niks aan docht, dan wordt het gewoon bosk. Nou is bosk hartstikke mooi, maar die heideveldjes die je lezen zijn belangrijk voor reptielen. En ik voor vlinders en orenbeesten. En dan willen we dat in stand houden. Dus dan maken we die bjemkes eruit halen. Oké. Ik moet even uitdenken hoe ik hier een mooie foto van mij zie maken. Nou, denk ik iedereen op het boek bijlezen, denk ik. Doe beziekers even een foto te maken? Ja. Ja. Ja, hoe maak je hier nou even een artistiek plaatje van? Ja, dat denk ik wel. Oh! Is dat voort? Ja, maar hij zit vast. Hè? Oh, hij kroop er helemaal onder. Ach, ja, dan is dat voort. Heb ik dat? Wat die sprong? Oh, wat heeft dat beestje daar langs zitten? Ja, mooi hè? Hier neer toch dat wij in Friesland zo'n verskaat aan amfibieën hebben. Er zijn zelfs 9 verschillende soorten. Oh, ik zeg wat oors. Waar dan? Nou, daar leidt er een opperreg. Daar leidt hij in. Dan komt de huid mij in actie. Nou. Ja, Laura, dat is goed, jongen, die is hartstikke neer. Ja, ik gooi hem die kant op. Ja. En dat bloed te lezen, ja, wat mag er oors mee? Nee, ja, dat weet ik niet. En nou kan een oorbeestje met weer opeten. Ja, nou, laten we dat eten en gegeten worden. Schrokken van, want ik dacht, wat vlijt hij dus zielig? Ingerutte snackbar, ja, maar het is mooi dat het zegt. Net mooi dat het er is, maar wel mooi dat het er even zegt. Maar ja, dat jij trekt bij. Ik zal hem even... Ja. Hier had ik nog een kikkertje. Oeh. Dit is het is heel hoors. Dit is een orenkikker, dit is een brune. Brune kikker. Een jong kikkertje. Kom, kijk voor de voeten. Oh, dit is wel een hele vette foto. Wat wie jou snel! Ja, maar... Bam, bam! Heel mooi. Dat kan je, Laura, als de product in de natuur... ik snap het sporten nou. Dan bloei je fit en lienig. Ik heb hem. Hij stiet erop. Oké. Kom je er weer uit? Ja, ik kom er wel weer uit. Oké. Nou Dick, dit weer het alweer. Dank je wel. Ja, ik vond het heel leuk. Ik vond het hartstikke leuk. Ja, ik zal nog even mijn foto's laten waarvan ik denk dat het een wordt. Deze. Als ik een beetje zo inzoom. Ja, die skeksekrien is niet als. Ja. Die eigen? Ja, die eetjes, die jongen die echt... Nou, bedankt voor deze echt fantastisch leuke dag. Nou, graag gedaan.
En dan begint nou de aantiteling. Maar ze hebt nog net voort. Tjebbe, Ramon, Joop, Geertje en Kees tiger dank voor het insturen van Jimme natuurfoto's. Hast u ook een mooie natuurfoto? Stuur hem dan naar dit e-mailadres. En waar weet komt die foto in de volgende uitsturing. Succes!